Schoolkinderen uit de buurt mochten vanmiddag de gedenksteen onthullen. Na 10 jaar verdieping en verbreding van de Maas zijn de mensen tussen Borgharen en Roosteren eindelijk veilig tegen overstromingen. Een mijlpaal dus. Ja, absoluut. Want hiermee hebben we het doel bereikt waar 10 jaar hard aan gewerkt is. Is namelijk de hoogwaterbescherming van Borgharen Etteren, maar ook eigenlijk het hele gebied daaromheen. En het mooiste is, nu kunnen we laten zien wat we bedoelen, ruimte voor de rivier. Maar iedereen is het erover eens dat waakzaamheid geboden blijft. Het klimaat verandert. En dus kan de Maas in de toekomst veel hogere pieken qua afvoer verwachten dan tijdens de overstromingen van 1993 en 1995. Ja, want als je vergelijkt met de situatie van de jaren 90, is de Maas echt veel, veel veiliger geworden. En kunnen mensen in dat opzicht gerust gaan slapen. Alleen de klimaatverandering zorgt ervoor dat we wel alert moeten blijven en toch naar de toekomst moeten kijken. En dan blijven er nog altijd zwakke plekken langs de rivier. In Maastricht wacht nog een grote uitdaging. De Maas ligt er ingeklemd in een dichtbevolkt stedelijk gebied. Samen met de inwoners worden nu plannen uitgewerkt voor de toekomst. Wat we in ieder geval niet willen is kaders van 1,80 meter hoog, zodat je de Maas niet meer kunt zien. De bedoeling is dat we ook in de binnenstad van Maastricht het contact met de Maas blijven behouden. En dat is het enige wat vaststaat. Al het overige is onderwerp van gesprek. En daar kunnen omwonenden ook hun inbreng op leveren. Maar we leren natuurlijk ook elk jaar weer bij. En we moeten zorgen dat we die veranderingen ten gevolge van de klimaat, of ten gevolge van de klimaatverandering, dat we die ook zeg maar in de hand krijgen. Er is ook veel werk te doen. Dus ook in Midden- en Noord-Limburg. Daar wordt de komende jaren zo'n 500 miljoen euro geïnvesteerd om nieuwe dijken aan te leggen of te verplaatsen en de rivier te verbreden, zodat de inwoners in Midden- en Noord-Limburg dezelfde veiligheid hebben als de Limburgers in het zuiden.